De stuk gedanste schoentjes. Over het brede water en achter de zilveren bomen ligt een marmeren slot. Daar komen elke nacht 12 prinsessen dansen met de 12 prinsen die er wonen. Elke nacht dansen de prinsessen hun schoentjes stuk. De prinsessen vertelden niemand waar ze 's nachts heen gingen. Ook aan hun vader, de koning, niet. Oh, wat ben ik moe. Ik kan mijn ogen niet openhouden. Oh, die heerlijke walsen van vannacht zitten me nog in de benen. De zolen van onze schoenen zijn weer door. De koning zal wel weer nieuwsgierig zijn. De koning was nieuwsgierig. Als iedere ochtend stapte hij naar de slaapkamer van zijn dochters. Ik hoor het al. Weer bal geweest vannacht. Weer alle schoenen stuk. Dat kost de schatkist goudgeld. We hebben tot het ochtend krieken gedaan. Ik heb er genoeg van. Ik wil weten waar jullie 's nachts zijn. Wie het uitvindt, mag met een van jullie trouwen en krijgt een koninkrijk. Wie faalt, moet sterven. Hij zal zijn hoofd verliezen. Vele jonge mannen kwamen om te ontdekken waar de prinsessen 's nachts bleven. Allemaal verloren ze hun hoofd. Op een dag kwam een soldaat terug uit de oorlog. Onderweg kwam hij een oude vrouw tegen. Dag, oude vrouw. Dag, soldaat. Je bent gewond uit de strijd gekomen, zie ik. Ja, ik ben afgedankt en nou zoek ik een verzetje. Ik weet wel wat. Op die berg daar is het kasteel van de koning. Heeft hij dochters? 12 prinsessen. Beeldige meisjes allemaal. Dat komt mooi uit. Ik zoek een meisje en een prinses. Lijkt me wel iets. Luister. Elke avond brengt de koning zelf zijn 12 prinsesjes naar de prinsessenslaapzaal. Ze lopen op muiltjes. Zo mooi. Net als schoentjes. Ga verder. Als soldaat ben ik gewend te luisteren. De koning stopt zelf de prinsessen in bed. Dekt ze lekker toe. En geeft ze een nachtzoen. Ja, en dan? Dan doet hij persoonlijk de deur van zijn slaapzaal dicht. En sluit die af met een gouden sleutel. Ah, dan kan er dus niks gebeuren. Dat dacht je. Als hij de volgende dag de deur weer opendoet, staan de 12 muiltjes erachter. Stuk gedanst. Stuk gedanst? Wat vertel je me nou, oude vrouw? Dat is het raadsel van de stuk gedanste schoentjes. Het lijkt me een mooi verzetje voor je het raadsel op te lossen. Lijkt me ook wel wat. De koning heeft gezegd, wie het raadsel oplost, mag de liefste prinses trouwen. Nou, daar voel ik best wat voor. Heel wat voorgangers van je hebben het al geprobeerd. Maar ze vielen in slaap als ze 's nachts in het voorvertrekje van de slaapzaal op de prinsessen pasten. Dat zal mij niet gebeuren. De prinsessen schenken een beker wijn. Maar die moet je maar niet leeg drinken. En als ik het raadsel niet oplos, oude vrouw? Dan verlies je hoofd. Oei, een soldaat zonder hoofd is niet veel waard. De koning heeft er al heel wat de kop af laten slaan. Maar ik ga het toch maar eens proberen. Veel kan een arme gewonde soldaat niet gebeuren. De oude vrouw gaf de soldaat nog een jasje. En als hij dat aantrok, werd hij onzichtbaar. Zo, soldaat. Dus jij wilt het raadsel van de stuk gedanste schoentjes oplossen? Dat wil ik, koninklijke majesteit. Je krijgt 3 dagen en 3 nachten de tijd.
Als het je niet lukt... Ja, majesteit? Dan hoofd eraf. Spreek. Als het me wel lukt, nou, dan hoop ik de mooiste van uw dochters te trouwen. dat hebben we meer gehoopt. Toen hij in het voorvertrek van de prinsessen slaapzaal zich ter ruste legde, boden de prinsessen de arme soldaat een beker wijn aan. Oh, dank u wel, prinsessen, dat zal smaken. Maar de soldaat dronk de wijn niet op. Hij deed net alsof, maar liet de wijn onder zijn kin in zijn soldatenhemdje lopen. Wel een beetje nat. Welterusten, lieve prinsesjes. Welterusten, arme soldaat. Welterusten, arme soldaat. De soldaat deed net alsof hij sliep. Maar hij was klaar wakker en had zijn oren goed open. Zeg, zuster prinses, heeft het slaapmiddel gewerkt? Slaapt de soldaat na de wijn? Alsof hij nooit meer wakker wordt. Oh, nou, dat zal hij binnenkort ook niet meer. Als zijn hoofd eraf wordt geslagen. Kom, zuster prinsesje, we gaan dansen. Daar moet ik bij zijn. Even mijn jasje aantrekken. Die maakt me onzichtbaar. Een handig jasje. Even op de knop van mijn hemelbed drukken. Alle mensen, het hele bed zakt naar beneden. En daar zie ik een onderaardse gang. Zo ontsnappen die prinsessen dus. De weg is vrij. Naar het brede water, zusters. Oh, het leek wel of er iemand op mijn muiltje trapte. Oeh, dat was ik. Stom van me. Gelukkig kan ze me niet zien. Je verbeeld je maar wat, zustertje. Kom, op naar de prinsen. Bij het brede water stond een van de prinsen al klaar met een boot. Dag, lieve prinsesjes. We blij jullie te zien. Wat een bal vannacht, hè? Ja. Stap maar in de boot. We vinden het heerlijk met jullie prinsen te dansen. We gaan graag het bootje in, hoor. Ja. Ik stap ook het bootje maar in. Het lijkt wel of je zwaarder moet roeien dan anders. Ach, prins, je verbeeld je maar wat. Ah, daar is de laan met de zilveren bomen al. Toen de prinsessen, de prins en de soldaat door de laan met de zilveren bomen liepen... brak de soldaat, die nog steeds onzichtbaar was, een zilveren tak af. Ah, wat was dat nou weer? Ik voel dat er iets niet pluis is. Ach, zuster prinses, je verbeeld je maar wat. Daar is het marmeren slot al. We gaan fijn dansen, tot onze schoentjes helemaal stuk gedanst zijn. Ja, ja, heerlijk. Oh. Toen de 12 prinsesjes terugkeerden, was de soldaat al vooruitgesneld. Hij lag al in zijn bed in het voorvertrek. Slaapt de soldaat nog? Nou, hoor maar eens. De volgende nacht ging de soldaat weer mee en de nacht daarna weer. Zo, de 3 dagen en de 3 nachten zijn om. En een soldaat. Kan ik je hoofd eraf laten slaan? Dat is niet nodig, koninklijke hoogheid. Huh? Nee, ik weet waar de prinsesjes hun schoentjes stuk dansen. Wat vertel je me nou? Al die koningszonen die ik het hoofd heb laten afslaan... is een arme soldaat dan zoveel handiger? Dat ben ik, majesteit. Luistert u maar. En de soldaat vertelde alles wat hij had gezien. En als bewijsstuk toonde hij een zilveren tak uit de laan met zilveren bomen. En nu, majesteit, mag ik zeker een prinsesje huwen? Zoek de mooiste maar uit.
Geef mij de jongste dan maar, majesteit. Dat is een heel lief meisje. En ze was ook de handigste. Want ze dacht voortdurend al dat er iets niet pluis was. Oh, ik wil dolgraag trouwen met de arme soldaat. Zijn uniform staat hem zo kranig. De bruiloft werd gevierd in het slot over het brede water. En de 12 prinsen keken beteuterd toe. Moet je eens zien kijken. Verslagen door een arme soldaat.